belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Het gerecht in eerste aanleg van Curaçao heeft gisteren een duidelijk vonnis gewezen. Het ging om de zogenaamde aansprakelijkheidsprocedure die de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten namens Enya had gevoerd tegen Hoensang Ansari. Uiteindelijk heeft de rechter bepaald dat de Amerikaanse-Iraanse miljardair $1 miljard aan schadevergoeding aan Enya moet betalen. Niet alleen Ansari, ook zijn dochter en voormalige bestuurders zijn veroordeeld. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten geeft later vandaag een persconferentie hierover. De eerder aangekondigde wijziging van het tarief van de omzetbelasting gaat niet door in 2022. Dat bleek tijdens de behandeling van de begroting gisteren. Door hoge transportkosten, schaarste in goederen en de gevolgen van de coronapandemie gaan de prijzen van goederen door het dak, zo stelt de regering. En daarmee is een wijziging van de OB-tarief niet gewenst. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você comini a bo. KLM gaat flink inzetten op Curaçao. Dat heeft de directeur van de KLM, Pieter Elberts, gisteren tegen de Extra gezegd. Voor de komende kerstperiode is de stoelcapaciteit 25% verhoogd ten opzichte van 2019, dus voor de COVID-pandemie. Volgens Pieter Elberts is er heel veel vraag in Nederland om naar Curaçao te gaan en heeft hij tijdens zijn verblijf op Curaçao de afgelopen dagen ook gezien dat Curaçao klaar is voor een grote groep Nederlandse toeristen. De directeur van KLM, Pieter Elberts, heeft gisteren een compliment gegeven aan de Curaçaose overheid voor de wijze waarop ze zijn omgegaan met de coronapandemie. Dat is op een hele duidelijke en stabiele manier gebeurd, aldus Elberts, en dat leidt ertoe dat mensen nu met een gerust hart naar Curaçao op vakantie gaan. Het enige punt van kritiek die Elberts heeft aan de regering van Curaçao is de verhoging van de tarieven van de luchthaven. Hij noemt dit op dit moment niet verstandig om die zo te verhogen. De Extra meldt vandaag dat er afgelopen weekend opnieuw 2 mensen zijn aangehouden die een valse QR-code bij zich hadden. Met die code kunnen mensen toegang krijgen bij evenementen waarbij meer dan 100 personen aanwezig zijn. De 2 broers hadden echter een valse code en zijn daarvoor gearresteerd. De prijzen van gas, diesel en benzine stijgen vanaf vandaag. Voor
Voor een liter benzine moet 9 cent meer aan de pomp worden betaald. Voor een liter diesel 8 cent. Een grote gasfles kost 5 gulden duurder. En een kleine gasfles 1 gulden duurder. Het enige positieve nieuws is dat de tarieven voor water en elektriciteit enigszins dalen. Ozzy Albies, de honkballer van de Atlanta Braves die de World Series heeft gewonnen, komt op 5 december aan op Curaçao om 2:30. Daarna vinden er veel officiële activiteiten plaats, waaronder een parade van de luchthaven naar de wijk Korraspecht, waar Albies is groot geworden en waar hij heeft leren honkballen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.